Leanhese Compañía Anónima, Fundación Cas Popular, la presenta De Frente con Lupe. Televidente, boa noite. Bem-vindo a mais conosco em outra edição de Frente com Lupe. Paz e bendição em cada casa de família que está sintonizando-nos a noite. Televidente, nos invitado de AVE, jovem com a sua idade de 17 anos, agora sequestrado, sacando 100 de ATM aqui na Corsol, de ATM aqui na Corsol. Depois de agora voltar, maltratar, a México e maré na Mancupia e tirei de 25 metros de altura na Lamang na Guatemala, algo inexplicável para a polícia e o corpo de resgate com gente assim na pura salva depois de esse. Pois para a autoridade policial sempre o que até a me quer interrogante de esse. A nos está dando honor para vir dar-nos o testemunho de lo que Deus ha feito e dia aí com de sua vida. Me também com a viagem televidente programa também na holandês e papiamento para sua nossa invitada está de Holanda. Então, me também passou a introdução igualmente na holandês também para nós ainda não mirando nosso povo. Dus goedenavond en welkom bij ons in ons programma De Frente con Lupe. Vanavond hebben wij een zeer bijzondere gast. Een jonge vrouw die slachtoffer werd van een verschrikkelijke misdaad. Ze werd beroofd, ontvoerd en voor dood achtergelaten. Door Gods genade is ze niet alleen een overlevende geworden, maar iemand die een levend getuigenis is geworden van Gods genade en overwinning. Trouw en herstel. Met ons, Brit. Brit, goedenavond en welkom bij ons. Dankjewel, goedenavond. Y junto con Brett está acompañándonos a pastor Said Flores, pastor de Iglesia Hosanna, y también quien está presidente, ¿no?, de Asociación de Pastor Nan Cristian, ¿no? Correcto. Boa noite, bem-vindo como um dia mais, pastor Said. Sim, dank pela invitação. E vai estar bom programa para vamos com Deus a mover, com Deus por sana e resgatar. Agora, dorgo me também pastor Said junto conosco, não? Vou explicar-nos qual é o motivo que vou Sim. Bom, na minha maneira opinião, ela traz vídeo. Ze heeft een korte video gemaakt. Voor mij not aqui. Maar seu amigo não convenceu para dar seu bonito testemunho. Especialmente a mim que passa, com ela echt entregar bem a Deus. Ela sim, ela vence por sentimento na trauma die mensen passen na coisa. Dus uiteindelijk heeft ze die video gemaakt van 5 minuten. En toen ela obedeceu Deus, ela mandou. Então, mamira. E me disse, uau, grande, com ela vai... Você tem gente que está vítima, tem gente que está um rol de vítima, que está querendo com a vítima, mas nada mais não está sucedendo. Mas não está beneficiado da posição de estar vítima, tem bem na vida. Sim. Pero essa aqui é uma vítima de verdade. Você está gewoon sentar em que men não busca nenhum ainda, então não sequestrar. Pero toch, ela prefere não que da vítima, então é vitorioso, que você não domina sua vida mais. Então, coisa mais tremendo. Ora, mas mira vídeo, você mira smile, você mira é verdade. Dus me diz não, legal me vai se então, se manda vídeo para mim, se ele vai se põe em contato com ele para nós vir com ele conversar. Mas é um tremendo testemunho te donar. Dus o que passa com ele, pastor, é não fácil para ele compreender. Dus zo is het gebeurd, dat we contact hebben gehad. Ze is uitgenodigd en ik dacht, nou, laat haar zelf vertellen. Na plakketje aquí, eigenlijk, wat is er gebeurd? Dat is wel belangrijk. Ja. En hoe God met haar was. En een paar ongelofelijke dingen, toevallige dingen ook. Maar nou, Brit, lijkt op een engeltje van God. Zo mooi ziet je eruit. Ja. Dus een poppetje. Zit in background. Ja, nou laten we beginnen met Brit dan. Hè? Ja. Brit, je bent als 17-jarige door iets heen gegaan wat de meeste mensen zich nauwelijks kunnen voorstellen. Ontvoering, beroving, pijningen, vastgebonden, gelukkig niet verkracht, no? En gebonden in zee gegooid. Vertel ons even wat die nacht was gebeurd en waar het begonnen was. Ja, in het kort. Ja. Ik ben die avond gaan stappen
wat je als 17-jarig meisje doet als je alleen bent op Curaçao. Dat is normaal. En zodoende, op een gegeven moment toen ik naar huis wilde, toen heeft mijn vriendin, waar ik die avond mee was, mij door een ruzie uiteindelijk op straat gezet. Nogmaals, wat niet haar intentie was. Ik geloof als zij wist wat er ging gebeuren, dat ze dat nooit had gedaan. Maar uiteindelijk zo wel gegaan. En uiteindelijk ben ik, doordat ik op straat stond, aangesproken door een vrouw in de auto die mij eigenlijk heel erg bang maakte. Dat ik niet alleen op straat moest lopen als wit jong meisje. Dat echt niet kon op Curaçao en dat het heel gevaarlijk was. En dat zij mij wel kon afzetten bij mijn scooter. Dus dat ik bij haar kon instappen en dan was ik weer veilig. Ja. Dus dat heb ik ook gedaan. Eigenlijk uit angst. Dat ik dacht, oké, dan ben ik bij een moeder. Want ze sprak over een baby. Ben ik bij een moeder die mij dan veilig brengt naar mijn scooter. Ja. Maar... Je vertrouwde een vrouw. Het was een vrouw. Dus tuurlijk. Ja, dat is eigenlijk wat je altijd leert als jong meisje. Dat je mannen niet kan vertrouwen. Maar er wordt niet vaak gesproken over vrouwen die andere vrouwen pijn doen. Tenminste, dat hoor ik niet vaak. Natuurlijk. En zodoende eigenlijk een hele heftige nacht tegemoet gegaan. Toen ik eenmaal in de auto zat, merkte ik eigenlijk al heel snel dat het een foute boel was. En haar hele houding veranderde. Ze sprak niet meer tegen mij. En ik voelde wel echt aan alles dat het niet goed zat. En het moment dat ik dat ervaarde, sloeg ze eigenlijk linksaf in een straat waar geen licht was. En in één keer voelde ik vanuit achter 2 armen om mij heen. En bleek er dus die hele tijd al een man verstopt te zitten achterin. Ach. Ja. En... zo zijn we eigenlijk een nacht ingegaan vol mishandeling en vol, wel heel veel pijn. Dat wel. Moet ik ook daar wat over vertellen? Ja, dus ik bedoel, je voelt plotseling 2 handen op je keel. Ja, ik voelde me eigenlijk een beetje als een soort kat in het nauw. Of hoe noem je dat? Als een muisje in een val gezet. Ja. Omdat hij dus al wel de hele tijd daar zat. Dus ze wisten dat al. Dus dat was voor mij heel heftig dat ik schrok. Ik ben ook even buiten bewustzijn geweest. En toen ik weer terugkwam, voelde ik eigenlijk een riem om mijn nek gaan. De autoriem, zeg maar. En de autodeur op slot gaan. En toen hebben ze mijn string gepakt. Hebben ze als blinddoek gebruikt. Met een petje. Maar daardoor zag ik af en toe nog wel heel snel in één keer heel kort autolichten. Dus toen dacht ik ook nog wel, oké, dan trek ik aan het stuur. Maar dat durfde ik niet. Ik dacht, oké, ze zullen mij vastdroppen. Ik had nooit verwacht dat het zo heftig zou eindigen. Ik dacht eigenlijk, ze willen wat geld. En dan in eerste instantie, dan zullen ze me vast ergens laten. Ja, ik had nooit verwacht dat ik met zulke heftige mensen te maken had. En toen zijn we op een gegeven moment naar een pinautomaat gereden. En ze wilden dat ik geld ga pinnen, maar dat lukte niet. Wat achteraf ook echt goed is geweest. Want daardoor is hij gaan pinnen later met mijn pasje. En door die beelden is hij eigenlijk herkend. Ah. Dus jij ging pinnen met jouw pasje? En er kwam niks uit. Ja, het was heel raar. Ik weet niet waarom eigenlijk. En toen ging je het zelf doen met jouw pasje? Uiteindelijk heeft hij het dus zelf gedaan. Ja, en ik denk dat daar eigenlijk God ook al bezig was. Dat God al dacht, oké, deze mensen gaan dit niet bij mijn dochter doen zonder niet gepakt te worden. Ja. En zodoende eigenlijk waren zij natuurlijk ook wel heel erg boos dat het niet lukte. En dat hebben ze ook wel... Dus ze hebben geen geld kunnen krijgen? Ja, in eerste instantie niet, daarna wel. Toen heeft hij dus mijn pasje genomen en is hij gaan pinnen. En toen kwam er wel geld uit. Ja. Dus het kan ook zijn dat de ATM het niet deed. Ja. Per esempio, quando con reconocer la camera después. Sì, la camera di ATM. Danke Dios no ha funcionado, tres via con nemes. Sì. Anto kun amper zien. Ja. Ja. En toen namen ze je waar naartoe? Naar Westpunt? Ja, toen moest ik achterin gaan liggen op zijn schoot. Hij zat achterin en moest ik achterin op zijn schoot gaan liggen. En zij reed nog steeds. En op een gegeven moment stapte zij uit. En toen, het stukje seksueel misbruik, de aanranding waar je over sprak, dat was heel heftig. Maar gelukkig niet zo lang, omdat zij op een gegeven moment weer instapte. Waardoor hij natuurlijk heel erg schrok. Want hun hadden een relatie. Ja. Dus zij mochten het natuurlijk niet weten dat hij dat deed. Ja. Ze hebben je toen naar Westpunt meegenomen in de auto.
Ja, klopt. Ja. Toen, uiteindelijk is dat best wel een lange rit geweest. Ze hebben ongeveer 4,5, 5 uur ongeveer, denk ze, gereden. Dus ze zijn wel allemaal verschillende plekken langs gegaan. En echt een buiten weggenomen met allemaal hobbels. Ze wisten niet wat met jou te doen dan? Jawel, ze hadden wel een plan. Alleen ze wilden natuurlijk niet over een grote weg rijden. Want je hoeft maar 1 keer naar binnen te kijken en je ziet een meisje liggen. Ja. En op een gegeven moment hadden ze ook mijn kleding afgeknipt. Dus dan zie je een naakt meisje liggen, vastgebonden, geblinddoekt. Als 1 iemand dat ziet, ja, dan worden ze gepakt, zeg maar. Dus ik denk dat ze zijn gewoon zo ver omgereden waar je eigenlijk als mens normaal niet komt met de auto. Ja. Dat ze gewoon niet gepakt konden worden. Ja. Maar dit is, hoe laat, jij zat daar op de Caracasweg bij Azora. Klopt, eigenlijk te wachten op een taxi. Ja, klopt. En toen kwam zij dus aanrijden, dat was hoe laat? Rond een uurtje of 12. En uiteindelijk zijn jullie op Westpunt terechtgekomen en toen was ongeveer... Ja, wat ze denken door zeg maar, een beetje te kijken hoe lang je zou moeten zwemmen en laat ik ben gevonden, denken ze dat het rond 4:30 ongeveer was dat ik ben gegooid. Ja. Dus je bent ontvoerd, je bent beroofd, je bent van je vrijheid beroofd, je bent aangerand, naakt, geblinddoekt. En toen waren ze nog niet klaar. Nee, dus dat is niet genoeg. Maar hoe lang had het hele gebeuren geduurd van het moment dat je was ingestapt tot het moment dat ze jou gevonden hadden? Ja, ze hebben mij, ik geloof rond een uur of 7:30 op het strand aangetroffen. En toen moest de politie nog komen. Ik weet niet precies hoe lang dat heeft geduurd, maar ongeveer. Maar ze hadden je handen en voeten gebonden en gegooid zo ja, nou, het begon eerst, hebben ze mij nog op de grond gelegd. En dat was denk ik wel een van de heftigste momenten. Omdat ze toen mij gingen filmen. En toen heeft zij mij ook wel echt wel aan mijn billen en zo echt gewoon aan mij gezeten. En ook wel flink mishandeld. En dat gingen ze filmen en dat vond ik zo heftig, omdat ik naakt was. Gelukkig heeft de rechter ze daar niet voor veroordeeld. Dus want de telefoons zijn nooit gevonden. Dus mochten die beelden ooit uitlekken, dan worden ze daar opnieuw voor veroordeeld. Dus dat wel. Maar ik weet niet, dat is nog steeds wel, denk ik, een van de heftigste momenten voor mij. Ja, want je denkt, ze zijn aan het filmen. Het voelde echt alsof ik een soort trofee was. Ze waren er trots op. Ze genoten echt van mijn pijn. Misschien zaten ze met drugs. Dan willen ze nog een recuerdo, no? Un recuerdo di un crime, een herinnering aan hun misdaad. Want zij wisten al wat ze met haar gingen doen. Van de klif afgooien, 20 meter, 25 meter? Ja, ongeveer 20, 25 En wat voelde je toen je naar beneden ging? Niks. Alsof ik 2 handen om me heen had die mij droegen. Ik voelde zelfs die kliffen, ik voelde wel pijn, maar niet als ik kijk hoe mijn lichaam er achteraf uitzag. En wat ik heb gevoeld. Dat is helemaal niet met elkaar te vergelijken. Maar je handen en voeten die waren vastgebonden. Ja, klopt. En hoe deed je om je handen en je voeten los te maken? Is ook een wonder. Nee, ja, God droeg mij echt naar beneden. En toen ik eenmaal in het water lag, toen besefte ik ook pas dat ik überhaupt van een klif dus was afgegooid. Omdat ik dus echt zo was gedragen, ondanks dat mijn lichaam helemaal kapot was. En toen heb ik gewoon in 1 klap allebei losgeknald. Ik weet nog steeds niet hoe. Het is echt een wonder, want ik ben helemaal niet zo sterk. Ja. Toen ik 17 was ik al helemaal niet zo sterk. Nee. Mijn BH is wel verklaarbaar, want dat was mijn BH. Mijn handen. Dat was met mijn BH, dus dat is elastiek. Dus dat was gelukt, dus wel verklaarbaar. Maar mijn voeten zijn... En je kon wel zwemmen? Ja, gelukkig wel. Ja, gelukkig. Zo helemaal naar beneden gaan, pas los zei, dan kan niet zwemmen. Nee. Ja. Oh, wat een hoogte. Ja. Nee. Ja. Echt een nachtmerrie, hoor. Maar hij heeft jou dus zelf opgetild? Ja, als een soort baby pakte hij mij vast. En gegooid en die hebt de rotsen geraakt? Ja, een paar keer ook. Ja, mijn lichaam was echt van top tot teen, zeg maar, bebloed en rood en kapot. En je kwam in het water terecht? Toen wist je dat er water was daar beneden? Ja, toen voelde ik dat in 1 keer. Dus toen heb ik mezelf losgetrokken en toen zag ik de kliffen. En toen, daar schrok ik heel erg van natuurlijk. Maar ik zag ook een inham, want water is sterker dan rots. Dus op een gegeven moment bij een klif... Nou, we hebben de langs gevlogen, wie heeft je dan ontdekt toen je daar naar boven was gegaan?
naar boven was gegaan? Ja, want je moest toch, je zegt toch de politieagent. Ja, nee, ze heeft gezwommen. Ja, totdat ze op knip kwam. Ja, dat zeggen we toen ze daar op de strand zat, toch? Nou, toen je daar was aangekomen. Ja. Wie heeft je dan gevonden? Ja, ik weet haar naam niet meer. Een hele lieve vrouw. Echt een hele lieve vrouw. Ze heeft mij heel lief opgevangen. En ze zei ook gelijk, je bent veilig. Dus daardoor liet ik ook alles los en viel ik op de grond en kon ik even helemaal niks meer. Ja. En ze heeft me gelijk kleding gegeven en de politie gebeld, mijn moeder gebeld. Dus zij heeft mij echt wonderbaarlijk eigenlijk zij was ook in shock. Ja. Dus het was echt wel wonderbaarlijk dat zij nog überhaupt rationeel kon nadenken van kleding en bellen. Want ik kon dat niet. Ik dacht helemaal niet na over wat nu. Ik was alleen maar, een shock, no? Ja, eigenlijk wel, ja. En die shock kwam dus pas toen, omdat ik daarvoor in overlevingsstand zat. Ja, want ze heeft 2,5 uur heeft geduurd. Je hebt jezelf vastgeklemd in die rots. Ja, klopt. Wachtende totdat zij daarboven... Ja, omdat het water je eigenlijk weer mee wil sleuren terug de oceaan in vanaf die klif. En toen ben ik eigenlijk gaan spelen met plankton. Ja. Noemen ze dat, geloof ik. Met die beestjes die licht geven in het water. Ja. Om mezelf af te leiden. En op een gegeven moment toen gingen ze kijken of ik wel dood was. En toen, ik denk 20 minuten of zo, een kwartier, ik weet niet, ben ik gaan zwemmen. Je zag een licht in het water? Ja. Zij waren je aan het zoeken met de flashlight? Ja, klopt. Ja. En toen ben je gaan zwemmen? Ja, op een gegeven moment, ik gok een kwartiertje, 20 minuten, weet ik niet precies. Ja. Ben ik gaan zwemmen, inderdaad. Ja. Britt, is de rechtszaak helemaal voorbij? Zijn er moeilijke momenten geweest tijdens de rechtszaak? Maar we gaan even naar een commercial break en daarna gaan we erover praten, oké? Televidente, nós vamos orar para cumprir com parte de compromisso com os anunciantes. Não diz nos tiver com mais interessante tema de noite. Britt, vítima que Deus escapa de morto seguro. Britt, een slachtoffer die God zeker van de dood heeft gered. Nós zijn back met Jesus. Once Caribe, único y diferente, para un momento exclusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Sí, Matei. Oh, vizinho, ¿tú conoces bem? Sí. Oh, no teléfono, no, ven. Sí, el lunes que más par, declarando menos salario. Ok, entonces, ¿cómo vas a hacer? No es necesario declarar tu lo que vos ganas. Mi cita preferida de declarar tu custo. Assim não me pode aplicar na minha casa agora. Para mim é preço que você paga para casa de huur, ou por ti meu próprio casa. Ah, sim? E você quer nada na boa minha casa? Não, não também do nome, não também o dame para quê? Pero, vou papel na mesa na hora sim, para por aplicar. Ei, esse não tá bastul? Não tortando bastul? Sim, tá bastul, pero não tortando. Me tô mudando aí minhas casas. Pero vizinha, com base, como está me para inscrever? Para mim, agora vou botar papel na ordem. Então, aplicar na minha casa hoje. Turco, escreva internet, marcha ali e fácil. Passou pra mim que vai se puxa, que vai se puxa, Factura, pidie, doné. Heritage Design in antes Rose Inn de Tavio Santiago está situada en el corazón de Rincón. Heritage Inn llamana a gerencia cultural de Pueblo de Rincón, ainda en Boca de Pueblo está conocido como Rose Inn, una localidad de más de 60 años de mandi en mesma familia rinconero boneriano. Cuyo cámara renovada para 2 personas,
televisão air com kitchenette e banho privado e com 2 restaurantes na mesma localidade, pensando que degustar a comida criolla de Rincón. Para mais informação, contacta-nos para reservação cerca Ruby na telefone 00599 795 0912. Nós guardamos para donar o trato que merece. Heritage Design N. Televidente opinião, no nosso programa, avec o nosso tema Brett. Vítima que Deus escapa de morto seguro. Brett, een slachtoffer die God zeker van een dood heeft gered. Dus de vraag was, is de rechtszaak helemaal voorbij? Dus nos pergunta estava Tatana Brett, se o caso de corte a paz acaba e qual é o momento mais difícil que ela sente de corte, não? Dus de vraag is de rechtszaak helemaal voorbij? Zijn er moeilijke momenten geweest tijdens de rechtszaak? De rechtszaak is nu helemaal voorbij. Ja, ze hebben uiteindelijk alles bekend. En, ze hebben die mensen gepakt? Dus ja, alles. Ja, maar ze hebben zichzelf aangegeven. Nee, ik zal het uitleggen. Het is een beetje gecompliceerd. Maar ze waren ze aan het zoeken en uiteindelijk konden ze gewoon niet vinden. Doordat er dus in eerste instantie alleen de camerabeelden waren, maar die wilden ze niet gelijk vrijgeven. Ja. Uiteindelijk moesten ze eigenlijk wel. Dus toen hebben de politie de camerabeelden van het pinnen, dus wat ik benoemde, vrijgegeven op het internet en op televisie. Om eigenlijk de vraag te stellen van wie herkent deze man. Ja. En wat er toen is gebeurd is eigenlijk ook wonderbaarlijk. De buurvrouw van zijn moeder heeft toen dat gezien en die heeft hem herkend. En die is eigenlijk naar zijn moeder gegaan en die heeft gezegd van ja, jouw zoon is op tv. En zijn moeder is heel gelovig. Dus die heeft gelijk hun gebeld van kom nu hierheen, wat is hier aan de hand? En zij hebben toen der tijd dus bekend bij zijn moeder. En toen heeft zijn moeder dus eigenlijk gekozen van oké, dan wil ik dat jullie je gaan aangeven, want dit is niet hoe ik jou heb opgevoed waarschijnlijk. Ja. En toen zijn ze eigenlijk naar de politie gegaan, hebben ze een heel gek verhaal opgehangen, onwaarheid, niet waar. En toen heeft zijn moeder ervoor gekozen om naar de politie te gaan en tegen hem te getuigen. Dus te zeggen van, hij heeft bij mij bekend. Iets dat moeilijk is voor een moeder, hè? Wow, ik kan me helemaal niet voorstellen. Ik denk dat je dan voor een keuze staat tussen je zoon en God. Ja. En dan kiezen voor God, dat is... Maar je moet het doen, hè? Ja, maar dat is niet makkelijk. Ja. Nee. Dat is echt niet makkelijk. Nee. Maar ik ben haar voor altijd dankbaar, want daardoor hebben we hun ook bekend. Ja. En, dit is een 1,5 maand na het geval. Klopt, toen was jij alweer terug in Nederland. Ja, klopt. En toen hebben ze hun kunnen arresteren. Ja, hoe oud ongeveer was die echtpaar, denk jij? Dat wist ik wel. Toen de tijd een beetje rond de 30, beiden. Imagina, bom pareja, no? Cuyu. Wow. Assim, tá pensa, premedita. No. Para abusar, para horta e mata. No. E filma, e crimen. Nee hoor. Ja. Bij Repa, ben je accurato, no? Je was dus aan het zwemmen, even terug, hè? Ze was dus lang aan het zwemmen. En je bent in survival mode. En uiteindelijk kwam de zon op. En toen zag ik het strand. En je zag het strand en... Was ik al heel blij. Ja, was je al blij, ja. Ja, en toen op een gegeven moment ben ik daarheen gezwommen. En een van de, denk ik, bizarste dingen wat ik ooit heb ervaren was het gevoel van toen mijn voeten het zand raakten. Dat is een blijdschap. Natuurlijk. Ja. Ik kan hem nog steeds ophalen. Olivia. Hoe lang heb je daar gezeten op het strand, achter het huisje, wachtende? Ja, dat weten we eigenlijk niet. We gokken een half uur. Het is ongeveer een beetje... Maar jij wist niet of ze nog in de buurt waren? Ik dacht dat ze mij nog gingen pakken, omdat ik eigenlijk heel erg aan het hallucineren was tussendoor. Denkende dat ik ze zag. Você nabay, você se não tem ainda. Você riba lamang, of riba strand, no? Sí. Gelukkig kwam er dus die vrouw aan. Ja. En die schrok ook van jou. Ja, tuurlijk. Ik was natuurlijk naakt en helemaal bebloed, want mijn rug was helemaal kapot, maar mijn arm ook. Dus ik was zo gaan zitten en na het water, alles is nog open. Dus mijn lichaam was van hier tot echt, alles was rood. Dus dat was voor haar zo'n heftig beeld. Zij heeft echt jarenlang in therapie gezeten daarvoor. Ja, zij heeft dat nooit kunnen verwerken. Nee.
Ik hoop nu wel, ik bid voor haar dat ze het nu even verboekt. Maar toen de politie dus uiteindelijk kwam, zijn ze niet gelijk naar een politiestation gegaan of naar het Centraal Politiestation of naar de CMC om jou te helpen, maar eerst kijken nog met jou waar... Klopt, ja. Ze vroeg me eigenlijk natuurlijk eerst wat er was gebeurd. En toen legde ik uit wat ik had gezien toen ze mij tijdens die mishandeling op de grond. En een van die politieagenten die dacht te weten waar dat was. En toen zijn we dus naar die klif gereden en daar vonden ze mijn slipper. Dus ze wisten eigenlijk gelijk al waar ze moesten zijn. Ja. Dus zijn er moeilijke momenten geweest bij de rechtszaak? Ja, best wel. Een aantal. Ik vond het stukje dat ik mijn verhaal moest vertellen heel heftig. Het moment dat mijn moeder de gedachte kreeg natuurlijk ook om wraak te nemen. Dat is natuurlijk iets wat je als moeder ervaart in zo'n rechtszaak. Dan denk je, dit is het enige moment dat ik bij hun ben. Dus hoe kan ik deze mensen wat aandoen? Heeft ze natuurlijk niet gedaan. Heeft ze ook niet geprobeerd. Maar dat kreeg ik mee en dat was voor mij ook... Ja, want ze waren erbij, hè? Ja. Ik had ze doodgemaakt als ik jouw moeder was. Ja, maar ik geloof dat elke moeder... Sorry, maar dat is mijn vorm van denken, hoor. Nee, ze heeft dat gelukkig niet gedaan. Goddank. Thank you God. Jezus moet me nog veranderen in een paar dingen in mijn hoofd. Het is moeilijk, hè? Ja. Nee, gelukkig heeft ze gekozen voor het goede in die zin. Goddank. Want zeker. Maar dat was voor mij heel heftig. Wat nog meer heftig was... En die mensen keken je aan? Ja. Hij niet echt. Hij durfde mij niet zo aan te kijken. Ik heb ook met de recherche gesproken. Hij had ook heel erg spijt gelijk bij de verhoren. Maar zij niet. Dus hij kwam met zijn hoofd naar beneden lopen. En zij kwam echt binnenlopen alsof ze de koningin van... alles was. Het was van de hel, zou je bijna zeggen. Ja. Ze kwam echt binnenlopen alsof het mijn schuld was. Dat zij daar in dat oranje pak geboeid zat. En niet haar eigen schuld. Maar zitten ze nog steeds in de gevangenis? Ja, ze hebben dus uiteindelijk 15 jaar gekregen. Wat heel veel is voor op Curaçao. Want op Curaçao krijg je normaal moord 10 jaar. Ja. Maar door de ernstigheid van de zaak... en dat ze dus tijdens de rechtszaak alsnog weer gingen liegen... op aanraden van een advocaat dan wel. Maar daardoor hebben ze extra straf gekregen. Ja. Omdat ze dus eerst al hadden bekend en toen toch gingen liegen. Maar er was zoveel bewijs. Ja, toen heeft de rechter gezegd... als jullie eerlijk waren geweest, was het misschien anders geweest. Maar jullie hebben ook nog zitten liegen. En dat aanhoren was ook heel heftig voor mij. Omdat ik natuurlijk de zaak inging, denkende dat... ze hebben toch alles al bekend. Ja. En als ze dan in één keer hun verhaal weer veranderen... dat was heel heftig. Ja. Dus Britt, toen dit allemaal gebeurde... had je nog geen persoonlijke relatie met God. Nee. Je was zelfs atheïst, denk ik. Zwaar atheïst, ja. En vertel ons eventjes hoe, waar en wanneer je tot geloof gekomen bent. Eigenlijk het moment dat ik op de grond lag, waar ik het over had... daar raakte ik op een gegeven moment, omdat ik wist dat ik dood ging. Op een gegeven moment, je kan heel lang bang zijn. En op een gegeven moment kom je op een punt dat je gaat accepteren van... oké, dit is echt het einde. Mm-hmm. Ik ga morgen niet meer mijn moeder zien of horen. Ik ga niet meer opstaan. Ik ga niet meer kunnen houden van de mensen waar ik van hou. En toen raakte ik eigenlijk heel erg in paniek. Dus ik ging hyperventileren. Ik raakte echt in paniek van, dus ik ga dood. Gewoon, ik ga echt dood. Ja. En toen voelde het eigenlijk, kreeg ik in één keer rust. En ik heb ook altijd gezegd dat ik niet zo goed weet waar die rust vandaan komt. Maar ik dacht ook echt, dus ik ga wel in rust. Ja. En alsof ik 2 armen om me heen kreeg van, het komt allemaal goed. En ik wist gewoon dat ik niet alleen was. Alleen, ik heb nooit geweten wat dat was. Omdat ik dus atheïst was. Ik geloofde niet in God. Dus toen moest ik wel accepteren dat er een God was. En vooral achteraf toen de politie en iedereen aangaf eigenlijk van... het was forensisch niet mogelijk. Afgelopen week de politie weer. Het kon niet. Je kan dat niet overleven. Het was niet mogelijk. Op geen enkele manier had je dat moeten overleven. Dus dan is je leven gered door iets groters. En vooral die 2 handen die ik heb gevoeld. Het was zo duidelijk. Ik kon niet meer om God heen. Ja. Maar ik wist niet wie dat was. Dus toen ben ik eigenlijk gaan zoeken. Ik ben in de hele New Age gegaan. Ik ben de Koran gaan lezen. Ik ben de Bijbel gaan lezen. En uiteindelijk ben ik erachter gekomen dat de Bijbel... wauw, halleluja, het woord van God is. En dat hij de weg, de waarheid in het leven is. Maar niet gelijk hoor. Ik moest wel mijn weg vinden. En mijn
toen de tijd mijn beste vriend heeft toen mij naar de kerk gebracht waar ik nu zit. FHL, Faith, Hope and Love. En de pastors die ik daar heb, die hebben mij echt laten zien hoe ik een relatie bouw met God. Dus niet alleen geloven, dat is heel makkelijk, maar gehoorzamen aan zijn wil. En dat je zijn stem mag gaan horen en van hem mag houden. Ja, dat is... Dat is great. Halleluja. Ja, halleluja. Maar wat voor advies zou je jonge vrouwen willen geven die van het uitgaansleven houden? Stop met ervan houden. Nee, grapje. Allereerst natuurlijk zoek God, want ik denk dat hij jouw verlangens verandert. Ik denk dat ieder die geen relatie heeft met God, die verlangens heeft om in die verleidingen te gaan staan. Maar door hem, hij verandert je hart. Dus je wilt het niet meer. Maar voor de vrouwen die daar nog niet zijn, vertrouw ook vrouwen niet. Ja. Het klinkt heel hard als vrouw tot vrouw, maar het is wel de realiteit. Vrouwen kunnen net zo slecht zijn als mannen. En zelfs jaloers zijn op mooie vrouwen. Ja, zeker. Dus, ze hebben gezien wie jij bent, dus natuurlijk was die vrouw jaloers zo geworden. Hè? Dat weet ik niet. Ik kan niet in haar hoofd. Dat kan wel zijn. Hè? Ja. Maar Britt, veel mensen worstelen met vergeving wanneer ze zo diep zijn gekwetst. No? Hoe ben jij tot dat punt van vergeving gekomen en hoe zie je nu vandaag het woord vergeving? Wauw, ik vind dat echt een hele mooie vraag. Hoe ik tot dat punt ben gekomen door de Heer. Ik droeg eigenlijk heel erg hard haat in mijn hart naar hun. Ik kon het echt niet begrijpen hoe je tot zoiets in staat kon zijn bij een kind. Ik kon het echt niet begrijpen. Ik heb echt hun gehaat. Alleen op een gegeven moment kom je erachter dat haten eigenlijk meer een straf is voor jezelf. Ik denk dat vergiffenis niet altijd alleen voor de ander is, maar ook voor jezelf. En ik denk ook wel doordat de Heer mij heeft vergeven voor alles wat ik heb gedaan. Dat is zoveel genade. En nee, ik heb niemand geprobeerd te vermoorden, maar ik ben ook zondaar geweest. Ik heb ook dingen gedaan die niet volgens zijn standaard zijn. En hij hield zoveel van mij, dat hij mijn leven heeft gered, mij heeft vergeven van mijn zondes en een plekje voor mij heeft in de hemel. Dan, halleluja, tuurlijk. En ieder krijgt dan mijn vergiffenis. Ja. Dus ook zij. Het is zo moeilijk, Pastor Said. Weet je, deze jaar, na 30 jaren, heb ik iemand kunnen vergeven die iets gedaan had met een familielid van mij. Wow. Ik kon het gewoonweg niet doen. Want het was niet precies hetzelfde verhaal van jou, maar het ging wel ongeveer in die richting. Ja. En ik kon die persoon echt niet vergeven. En toen zei ik nee. Een pastoor zei tegen mij, mijn zoon, ik ga niet daarover praten. No. Dat mag. Nee, maar van hem zal ik het doen. Ga ik niet doen. Maar een pastoor heeft tegen mij gezegd, luister, als je vergiffenis wil krijgen van God, dan moet je die persoon vergeven, want anders ga je niet krijgen wat jij wil van God nu. Staat letterlijk in de Bijbel. Dus daarom heb ik het moeten doen, na 30 jaar. En het is zo moeilijk nog gegaan. En een vriendin van mij die heeft het meegemaakt en ze kon het ook niet geloven. Mijn reactie kon zij niet geloven. Wow. Dat je het gedaan hebt. Ja. Want weet je, wat dat betreft, met mijn familie, je kunt met mij doen wat je wil, maar niet met een familielid van mij. Klopt, maar uiteindelijk... maar God leer je, God leer je. Amen, ja. Amen. Ja. Dus we danken de Heer daarvoor. Hè? Amen. Ja, geef ons de kracht. Hè? Hij is en weet je komt wanneer met Britt bij zijn bomesta hij een libertad. Als een bomesta de victima was, was een lag zo in los. En dat was de enige persoon, Britt, in deze wereld die ik niet kon vergeven. Ja. Ik heb van iedereen kunnen vergeven, maar die persoon kon ik echt niet voor zo zijn. Britt, welke rol speelde de Bijbel, gebed en geloofsgemeenschap in jouw proces van herstel? In eerste instantie dus niet. En ik heb ook wel gezien dat het toen heel zwaar was, toen ik dat niet had. En nu dat ik de Heer in mijn leven heb, de kerk, inderdaad het woord, gebed, heb ik rust, geestelijke vrijheid, liefde, joy. Ik ben altijd blij. Altijd blij. Zelfs als ik niet blij ben, ben ik blij. En ze heeft een mooie glimlach, hè? Dus dat is wat van binnen komt van God. Ik word wel een beetje verlegen. Maar... ik was de verlegenste vrouw ter wereld. Ik had nooit gedacht dat ik hier kon zitten in een talkshow, want zo verlegen was ik. Ik ook niet hoor. Ik wilde niet eens mijn getuigenis opnemen en nu zit ik hier
Oh god. Ja, maar nou, God heeft me hier gezet en ik werk voor God heel veel. Amen. Dat is toch zij weten dat. Wow. Ja, Britt, was er een specifiek moment waarop je besefte dat God je pijn had omgevormd tot een doel? Ja, dat wist ik al wel snel. Door inderdaad mijn getuigenis te delen met andere vrouwen die dingen hadden meegemaakt. Maar eigenlijk toen ik deze uitnodiging kreeg en door de reacties op mijn getuigenis, toen besefte ik van oké, God kan echt elke pijn in zijn glorie veranderen. Want hoe ik hier al mensen, zelfs beveiliging hebben mogen bekeren, het is echt bizar. Het inspireert zoveel mensen om tot de Heer te komen. Dus ja, hij kan echt elke pijn in zijn glorie veranderen. En ik geloof zelfs dat het mijn taak is om met dit verhaal zijn genade en zijn wonder mensen naar het koninkrijk te mogen brengen. Weet je, de mensen in de gevangenis die kijken heel veel naar mijn talkshow. No? Dus op dit moment zijn ze ons aan het kijken. Wat zou je aan hun willen zeggen? Denk het even en dan komen we weer terug, oké? Televidente, nós estamos orando para cumprir com um par de compromissos nos anunciantes no Jesus também. Once Caribe, único y diferente, para un momentum exclusivo. Distribuidor Leañas y Compañía Anónima. Passou pra mim que vai, se puxa, que vai, se puxa, Bo factura, pidie, dune. Tá até aqui. Mas pensa que eu dei mudança, mas perdi. Mas aqui como não te mais perder, é oportunidade para aplicar para um mês cas. Pagando a mesma tarifa que com huur. Assim maneira mim. E aplicar a mês na minha casa agora. Hasi turismo de Bomes país, cercanos na Adonai Hotel Boutique aqui na Corsol, com câmara super confortável e espacioso, banho próprio, air conditioning, serviço de Wi-Fi completamente grátis e televisão com 175 canal e muito mais. Vinchel cercanos no swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y así turismo de mes país na Adonai Hotel Boutique. Un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado.
Televidente, continuando con l'ultima parte del nostro programma, abbiamo con il tema Brett, una vittima che Dios scappa di un morto sicuro. Brett, een slachtoffer die God zeker van de dood heeft gered. Pensando que sintonizando nos de la habemos invitado a de honor, da pastor Said Flores y es bonita, mucho muy Brett, abiti por Holanda, para vir un testimonio que de nuestro programa, ¿ok? Pero me alaga una pregunta para Brett, que si sobre que mi saco me tiene audiencia oficial desde el centro penitenciario aquí en Corsou, entonces me dice, me tiene seguro que ahora que he detenido en hacer le daño, está mirando el programa, entonces me pregunté, ¿qué es lo que visan? Pero primero he contestar, me queria avisar un rato televidente que vou me saco de lá sempre te te acompanhar, no? E que vou permitir me dizer tu stemming, no? Ik heb iemand die altijd bij mij hier is, no? Iemand. En het is mijn Ponche Caribe. Ik moet het nou in het papiamento zeggen. Amigo, mi ponche yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi Ponche Caribe. Dile años y compañía anónima. E ponche que te poncha tour ponche Caribe. Es un que te domina Caribe, mesmo tapi sei e chama Ponche Caribe. Pastor Said, babi sami que você bebe com laica, no? Sim. Pero ave que vou permitir me que donabe. Me que dona brete bem com de Holanda, no? Bonita. Você compreende? Deve donar na nome de senhor Angelino Leães, que me diz seguro que hora que escuta testemunho que coisa lo que Angelino su coração também do nosso bem dona brete na final do programa vou vai com de Holanda. Pero maneira bom mensagem evidente, tur produto de Leães bota aí de tur supermercado na Corsou a Rua Boneiros en Marte e hasta na Holanda e merca nos Ponche Caribe te domina mercado. Ponche Caribe die Leães y compañía anónima. Aan het eind van het programma, nee, nu zelf. Ik ga het nu aan jou cadeau geven. In de naam van meneer Angelino Leães, de A-baby, de eigenaar van Leães y compañía anónima. Dan kun je het Nederland meenemen. Ja. Okay? Ja, dankjewel. Het ik ga het alleen maar 10% alcohol hoor. Nee, je mag het voor jou zetten. Ja, je pastoor gaat misschien boos worden. Ik drink geen alcohol. Maar mijn moeder gaat het echt fantastisch vinden. Nou, je geeft het aan je moeder dan, oké? Dankjewel, echt heel erg bedankt. Okay. Heel lief. Dus de vraag was, nou, wat zou je nou zeggen tegen die mensen die nu aan het kijken zijn? Degene die misdaders, no? Is dat het juiste woord? Ja? Ja. Mag het in camera zeggen? Ja, met heel veel liefde. Ik vergeef jullie. Met heel mijn hart, met heel mijn ziel. En God vergeeft jou ook als je hem zoekt. Dus ik hoop dat jullie hem gaan zoeken. En dat jullie een relatie met hem mogen opbouwen. En dat jullie mogen bekeren. En ik hoop zelfs dat we elkaar dan zullen zien in de hemel. Halleluja. God is goed. Ja. Amen. Dios está bom. Con esta perdonar vos na lo que nango vos na hacerle, no? Esse é um ente que tem coração de Deus só por papi palavra aqui. Senão não por, é mais difícil mesmo. Alleen iemand die de kracht van de Heilige Geest. Ja, de kracht van God die werkt in ons. Ja, zo is het, no? Dus Brett, er zijn kijkers vanavond ook die misschien ook trauma's of gebrokenheid met zich meedragen. Wat zou je tegen zo iemand zeggen? Ja, zoek de Heer. Het klinkt zo makkelijk, maar het is echt de waarheid. Huil het uit bij hem. Dat heb ik zeker moeten doen. Het is echt niet dat ik hem ontmoette en in één keer alles moet. Ik moest het verwerken met hem. En hij neemt het echt van je af. En dat klinkt misschien voor mensen die niet geloven zweverig. Maar het is echt de waarheid. Het is alsof hij 2 warme handen om je hart stopt en het gewoon van je afneemt. Dus zoek de Heer en niet in religie. Niet alleen naar de kerk gaan omdat het moet. Maar echt zoek een relatie met hem. Wacht totdat jij zijn stem hoort. En ga leven voor hem in gehoorzaamheid. En alles zal van je afgenomen worden. Echt alles. Je zal zoveel rust ontvangen. Niks is sterker dan God. Dus ook geen trauma. De Heilige Geest is zoveel sterker dan welk trauma dan ook. Ja. En die dingen domineren je gedachten en je leven niet meer. Hè? Ja. Nee. Dus je gaat onder een andere autoriteit leven, verlangen. Een ander doel met je leven. Halleluja. Het programma van slachtoffer naar overwinnaar. Amen. God wil dat je alles overwint, alle gevoelens, alles overwint, alle verleiding overwint. Napiamento que Dios quer para estar victorioso riba turcos tentação of prueba of lo que gente hasibu
O sea, Dios quer para vencer tudo isso, né? Ele não vai poder. Na primeiro lugar, pedir para o mês picanang e o hora labado picanang, receber Espírito Santo e viver em obediência a Deus, e vida do cortico, beetje não está para o land. Ja, maar joh, exactamente. Nou, Loke Bretta Bisa. Ja, misschien kan je dit vertalen in de papierment. Ik heb jou verteld. Ik wil heel graag zeggen, mijn pastor, die zegt dus altijd aan het einde van zijn dienst, en we zeggen het altijd met hem mee, waar je ook gaat, waar je ook staat, weet dat je met hem meer dan overwinnaar bent. Ja. En dat is echt iets waar wij bij leven. Ja. Amen. Ja. Nou, zie het aan. Brett, je spreekt vandaag met zoveel rust en vrede. Hoe heb je die innerlijke rust gevonden na zo'n zware storm? De Heilige Geest uitgenodigd, echt aangeroepen. Wat ik zeg, echt op je knieën en ook in dankbaarheid leven. Ik denk dat ik sta elke dag op en ik dank de Heer. En ik denk als je start met de Heer danken voor wat je allemaal hebt, dan ga je jouw dag zo bewust in met hoe goed God is en met hoe goed God is voor mij en dat ik er überhaupt nog ben. En als je dat met je meedraagt elke dag, dat God zoveel van je houdt, dat hij je vergeeft, dat hij elke dag van alle mensen op aarde jou bij jouw naam noemt en van jou houdt, ja, dan kan je niks anders hebben als rust en vrede. Great. Ja, bonito assim. Bataille, no? Ja, tremendo. Imagina, ela passa de een de Angola. Ja, door de over de naald gekropen. Ja. En toen heeft het nog 4 jaar geduurd ongeveer. Want je zegt, je hebt een tijd rondgelopen. Je hebt God gezocht, je hebt verschillende religies geprobeerd. Eigenlijk een persoonlijke relatie met Christus. En dan nog is het niet makkelijk om alles aan te nemen wat God van je vraagt. Nee, dat is een en proces. loslaten wat God van je vraagt. Ja. Maar daarom is het toch goed dat je niet gelijk je getuigenis wil geven. Nee, maar je bent nu 1,5 jaar bekeerd. Ja, zo ongeveer. Ja. Weet je? Dus je ziet dat echt bekeerd dan. A work in progress. Ik geloofde al wel, maar echt bekeerd is een ander verhaal. Ik denk dat je kan geloven en weten dat iets er is, maar echt een relatie hebben, dus echt je bekeren, dat is nu 1,5 jaar, Ja, en als we nu zo praten, hoe zal het zijn binnen 10 jaren? Dan kom ik weer terug. Dan moet je bij mij terugkomen. Dan neem ik ook wat voor u mee. Ja, bedankt. Oké, Britt. Er is een groot verschil tussen overleven en echt weer leven. Amen. Hoe heb jij die overgang kunnen bereiken tot vrijheid en vreugde? Die had ik op het begin niet. Ik zat echt letterlijk met mijn hoodie om thuis en niet aanspreekbaar. Ik kon niet praten, ik kon niet eten, ik kon niet slapen. Ik kon echt niks. Dus ja, ik had het in eerste instantie overleefd, maar ik leefde niet meer. Ik denk dat op een gegeven moment ging ik het wel aanpakken op mijn eigen kracht. Maar dan kom je maar zo ver. En dat heb ik echt geleerd. En als je het op zijn kracht gaat doen, ja, dan krijg je inderdaad die rust. En hoe heb ik dat gedaan? Door met de Heer te spreken. Door te gehoorzamen aan wat hij wil, ook als het moeilijk is. Dus stel je voor, bij mij, ik heb een aantal vriendschappen moeten loslaten. Wat ik zo zwaar vond. Dat hij mij vroeg van, ja, maar dit is niet de kant waar ik jou op wil. En dat loslaten vond ik bijvoorbeeld heel moeilijk. Maar ook mijn relatie waar ik toen heel lang in zat. En alles wat ik heb losgelaten, hij heeft mij nu een beste vriendin gegeven. Dat is echt van God. En dan zijn al die vriendinnen bijvoorbeeld die je dan hebt losgelaten, dat maakt dan niet meer uit. En dat is eigenlijk, dat uitzicht in alles. Dat als God jou vraagt om iets los te laten, vaak is dat zodat hij iets nog mooiers kan teruggeven. Dus echt gehoorzamen aan zijn wil. En dan zegent hij jou op een manier dat wij vaak niet eens kunnen bedenken. Juist. Ja. Niet kunnen begrijpen ook, hè? Ja. En dat hoeft ook niet. Ja. Britt, en als laatst, welke boodschap van hoop wil je vanavond aan onze kijkers meegeven over Gods kracht om te verlossen en te herstellen? En dat de enige weg 1 naam heeft, Jezus. Halleluja, dat is zeker Jezus. Dat niks, maar dan ook niks, groter is dan Hij. Het gecreëerde kan niet groter zijn dan dat wat heeft gecreëerd. Dus volg Hem, zoek Hem echt met heel je hart. Bekeer je en Hij zal het voor je doen. Ik denk dat de hoop niet ligt in onze kracht, maar in zijn kracht. Dus als jij zoekt naar rust en vrede, laat Hem het voor jou doen. Leg het bij Hem neer en
je zal dat wat wij ervaren, zal je ook ervaren, 100%. Dus, en als je denkt dat je het lastig vindt, ga naar een kerk. Ik bedoel, ik denk dat je bij alle kerken kan je binnenkomen. De Bijbel leert ons, kom zoals je bent. Dus waar je ook staat op dit moment, ga naar een kerk, spreek een pastor aan en hij zal je ook helpen. Wij christenen zullen je helpen. Dus, ik heb gehoord dat ze zeer mooi kan bidden, hè? Klopt. Zou je niet een gebedje willen doen voor onze kijkers? We hebben mensen van Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Nederland. Overal via YouTube tot Dubai. Ja. Zijn ze ons aan het kijken, via YouTube. Oké. Ja. Vader in de hemel, Heer, dank u wel, Heer. Dank u wel dat wij hier in eenheid mochten zijn om te spreken over u, Vader. Dank u wel dat u ons zegent en dat u ons vervult met de Heilige Geest. Met de woorden die wij nodig hebben om de mensen aan te spreken en om de mensen uw glorie te laten zien, Vader. Vader, ik bid in de machtige naam van Jezus dat een ieder die op dit moment kijkt gezegend zal worden door het beeldscherm heen, Vader. Dat zij uw liefde en uw rust mogen ervaren, Vader, in de machtige naam van Jezus. Ik bid dat u uw geest uit zal storten over elke kijker, Vader. Dat zij een ontmoeting met u mogen hebben, Vader. Door middel van dromen en visioenen, dat zij de kracht mogen krijgen, uw kracht, om uit te stappen in geloof en u te gaan zoeken, Vader. Heer, alle eer en glorie komt u toe. Dat wij hier zitten is door u, Vader. En u bent zo groot. Wij leggen alles voor u neer, Vader. Voor uw machtige troon. In de machtige naam van Jezus heb ik gebeden. Halleluja. Amen. Amen. Bedankt. Pastor, gracias también 10 segundos también por eso. Barbosano, mas reparar com nos que para Deus quita nos problemas, nos hurt, nos passado. Ele guia, com passali. Pero Deus te pontrabo e costa para abo la galos como no que la galos. De certa coisa porque para Deus toma, outra coisa Deus que para abo entregar. Antes me entregar sua amiga na anco tata. Então, ja, se tá costa com nós cinco confia Deus, não? Tu costa quem bota confia? Ende of Deus. Bom mês of Deus. Põe boa confiança. Bel diz põe boa confiança em dia. Stance de dia. Porque uma oração chiquito também? Sim. Oração de salvação, não? É salvação. Deus traz salvação na coração. Cada alma, 150 almas, Senhor. Lá não compreender bom amor, que vai demonstrar na cruz de Calvário 2000 anos passados. A bom mês a prover salida de condenação que tu colocaria tu nos cabeças, nos tura peco, Senhor. Tata, livra-nos de fúria e condenação e lava-nos em sangue precioso de Cristo Jesus e purifica-nos, Senhor. Para dia de juízo, nos confiança, tá dentro do qual abo assim para nós só e nada outro, Senhor. Se conferir a Cristo, nosso Senhor e Salvador, suficiente Senhor e Salvador. Em nome de Jesus. Amém. Amém. 150.000. Que me avisa? 150. Nós temos 150.000 habitantes. 150.000. Wel, voor iedereen die vanavond kijkt, wat je ook hebt meegemaakt, weet dat er een hoop is. Amen. God kan ook jouw pijn veranderen in kracht en jouw verdriet ook in overwinning. Dankjewel voor het kijken. God zegen je. Amen. God zegen je. U ook. Blijf, amen. Blijf altijd zo mooi als je bent, van binnen en van buiten. Amen. En pastor zei het ook, dat bonita manera wat dat ik dentro. Bom, je permite. Oké. Ja, dus binnen 10 jaar kom je weer terug bij mij. Amen, ik beloof het. Oké, I promise. Oké, dus nogmaals hartelijk bedankt. ¿No? En assim que termina, nos chegamos na final de bonito programa, bonito testemunho que nós estava tendo de Brett. E nós chamava Brett e pastor Said Masha dank die honra nós na presença. E também dank televidente na turno nos anunciante na o programa tras programa te ajuda nos passar para adiante na nos magnífico equipo técnico. Pero vooral na o televidente com via mais a permitir-nos durante de calor de bogar of de bo estabelecimento comercial. Masha dank por sua feliz noite, Deus bendicionado. E recebendo esse som de sabor curaçaleño, guanairense, rubiano, venezolano. Te despeço voor jullie. Heb je het gepakt of niet? Jij wel? Te despeço. Nou, wel.
Leáñez y Compañía Anónima, Fundación Cas Popular, a presentar De Frente con Lupe.